grappige tekeningetjes erbij. Hoor. Ja. Deze boek heb ik al heel lang, jongens. Die heb ik al toen ik 12, 13 was of zo. Bestel. Ja. Andrew Coffey. Mijn grootvader Andrew Coffey stond in de hele baronie bekend als rustig, fatsoenlijke man. En niet alleen kende iedereen in de baronie hem, hij kende ook de hele baronie als zijn broekzak. Er was geen heuvel, geen dal, geen ven en geen struik die hij niet kende. Hij was dan ook tamelijk verbluft toen hij op een avond belandde in een omgeving die hem volstrekt vreemd voorkwam. Zijn paard en hij mompelden moeizaam voort tussen de bomen en greppen die er helemaal niet hoorden te zijn. En om alles nog erger te maken kwam de regen met bakken naar de hemel en joeg er een koude maartwind door de bomen. Maar tot zijn opluchting zag mijn grootvader in de verte licht branden. Hij bleek uit een hut te komen. Hoe die daar was verrezen, kon hij met geen mogelijkheid verklaren. Hoe dan ook, hij legde zijn paard vast en ging naar binnen, waar hij werd verwelkomd door een heerlijk knappend vuurtje in de haard. Er stonden een tafel en een stoel klaar en die leek te zeggen, kom, ga lekker zitten. Maar er was niemand iemand te bekennen. Mijn grootvader ging zitten en knapte bij het haardvuur al gauw weer wat op, terwijl hij maar niet begreep waar hij terecht was gekomen. Andrew Coffey, hoorde hij toen. Hij schrok zich een ongeluk. Van wie was die stem? En terwijl hij nergens een sterveling te zien was. Hij zag binnen en buiten de hut, maar hij trof geen levende ziel aan. Ook zijn paard was verdwenen. Andrew Coffey, vertel me een verhaal. De stem was nu harder en kwam van dichtbij. En wat een vraag stelde hij. Sinds wanneer kon een mens niet even bij het vuur tot zichzelf komen en moest hij meteen met een verhaal op de proppen komen? Andrew Coffey, vertel me een verhaal. Of het ziet er slecht voor je uit. Mijn arme grootvader was zo de kluts kwijt dat hij alleen maar verdwaasd voor zich uitkeek. Andrew Coffey, ik waarschuw je, als dat het er slecht voor je uitziet. En opeens kwam uit de kast, die mijn grootvader niet eerder had opgemerkt, een man tevoorschijn gesprongen. Een woedende man. Maar dat was nog niet alles. Hij had een geweldige knuppel bij zich. Maar ook dat was nog niet alles. Toen mijn grootvader hem goed bekeek, zag hij namelijk dat het Patrick Rooney was, die, zoals iedereen wist, jaren geleden op een nacht tijdens het vissen overboord was geslagen. Mijn grootvader piekerde er niet over om nog een seconde in de hut te blijven en zette dat op het lopen. En nadat hij lang een tijd had gerend, rustte hij uit bij de grote boom. Nauwelijks zat hij daar of hij hoorde stemmen weer klinken. Zwaar is hij, die gast. Kom maar aan, maar. We rusten wel even uit onder die grote boom, daar ginds. Daarmee werd de boom bedoeld waaronder mijn grootvader zat. Tenminste, dat nam hij aan. Hij trok zichzelf aan een grote tak omhoog en wist zich zo te verbergen. Ik kan me beter zien dan gezien worden, dacht hij. Het regende intussen niet meer en de wind was gaan liggen. Het was donkerder dan ooit, maar mijn grootvader kon vier mannen onderscheiden die een langwerpige kist met zich meedroegen. Ze kwamen bij de boom, zetten de kist neer, openden hem en daar kwam Patrick Rooney weer tevoorschijn. Hij sprak geen woord en zag bleek als oude sneeuw. Een van de mannen sprokkelde een hout bijeen en de andere pakte zijn tondeldoos, zodat er al gauw een groot vuur op belaaide. Mijn grootvader kon Patrick nu duidelijk onderscheiden. Hij lag zo mogelijk nog stiller dan voorheen. De mannen plaatsten vervolgens vier staken bij het vuur en legden daar een staak overheen, zodat bij een spit en bonden Patrick Rooney aan de ligger. Zo ligt hij goed, zei een van de mannen. Maar wie moet op hem letten als wij er niet zijn? Wie moet het vuur brandend houden en zorgen dat hij niet verbrandt? En op dat moment opende Patrick zijn mond. Andrew Coffey, zei hij.
Andrew Coffee, Andrew Coffee, Andrew Coffee, Andrew Coffee. Riepen de vier mannen. En geen kennis met u te maken, mijn heren, zei mijn grootvader. Maar ik weet niets van deze kwestie af. Kom maar naar beneden, Andrew Coffee, zei Patrick. Het was de tweede keer dat hij wat zei en mijn grootvader besloot de boom uit te komen. De vier mannen vertrokken en hij bleef alleen met Patrick achter. Hij hield het vuur brandende en draaide aan het spit, terwijl Patrick steeds maar naar hem keek. Mijn grootvader begreep er nu helemaal niets van. Keek naar Patrick en naar het vuur en dacht aan het hutje. Het duizelde hem. Je verbrandt me, zei Patrick kortaf. Neem me niet vooral niet kwalijk, zei mijn grootvader, maar mag ik je wat vragen? Als je geen raar antwoord wil, zei Patrick, ga dan maar weg. Of het ziet er slecht voor je uit. Maar mijn grootvader kon er niet over uit. Hij had niet van iedereen, gehoord dat Patrick overboord was geslagen. Er was heel wat stof om over na te denken en dus dacht mijn grootvader na. Andrew Coffee, Andrew Coffee, je verbrandt me. Dat speet mijn grootvader en hij beloofde hem niet meer te zullen doen. Dat is je geraden, zei Patrick en hij grijnsde mijn grootvader toe op een manier die hem de rillingen over de rug deed lopen. Het was een zonderlinge situatie. Hier zat hij in het dichte bos dat hij nooit eerder had gezien. Patrick Rooney aan een spit te draaien. Het was geen wonder dat mijn grootvader zo pikkerde dat hij niet op het vuur lette. Andrew Coffee, Andrew Coffee, ik word je dood. En daar zag mijn grootvader hoe Patrick zich van het spit loswerkte en met glinsterende ogen en blikkerende tanden. Mijn grootvader bedacht zich niet meer. Hij rende het donkere bos in en het leek wel of elke steen hem wilde laten struikelen en elke tak hem in het gezicht wilde slaan en elke doorn die zijn huid wilde openhalen. En waar het bos minder dicht was, gutste de regen neer en loeide de koude maartwind. En tot zijn opluchting zag hij licht en een minuut later knielde hij doorweekt, verkleumd en verbaasd neer bij een haardvuur. Het vuur brandde knus. Het hout knapte en kraakte en mijn grootvader begon zich warm en behagelijk te voelen. Andrew Coffee! Andrew Coffee! Wanneer je hetzelfde achter de rug hebt als mijn grootvader, spring je niet zo vlot meer op, maar in één beweging kwam hij overeind. En toen hij om zich heen keek, zag hij dat hij weer in de hut was waar hij Patrick voor het eerst had gezien. Andrew Coffee, Andrew Coffee, vertel me een verhaal. Wil je een verhaal horen? Vroeg mijn grootvader zelfverzekerd, want hij had er genoeg van om bang te zijn. Nou, als je de toedracht van dit verhaal voor me kunt verklaren, zal ik je dankbaar zijn. En hij vertelde wat hem die avond en nacht was overkomen, van begin tot eind. Het was een lang verhaal en mijn grootvader was moe. Hij moet in slaap zijn gevallen, maar toen hij wakker werd, lag hij op een heuvel in de open lucht. Naast hem stond zijn paard te grazen. Nou, en dat was het einde. Papa heeft hem opgenomen.